Ik beloof trouw aan de koning, aan het statuut voor het koninkrijk en aan de grondwet. Ik verklaar en beloof dat ik de plichten die mijn ambt mij oplegt, getrouw zal vervullen. Dat verklaar en beloof. Dan feliciteer ik u met het lidmaatschap van deze Kamer. Ik verzoek u de presentielijst te tekenen en in ons midden plaats te nemen. Dan zullen we eerst de regeling van werkzaamheden doen, daarna schorsen we, zodat we onze nieuwe collega kunnen feliciteren.